Oh, hoeveel zijn het dan? Oké. Welk nummer is dat voor mij? Wat? 6. Ik ben 3. Ik heb 3. Ja, maar... Bij de derde ben ik binnengekomen. Of is het een 9? Dit is een 6. Lexie die nooit kobertjes draagt. Heb je het toch maar even gedaan, hè? Ja. 2 zelfs. Ja, een roze en een zwarte. Dorst. Voel je je, Lex? Oké. Ja? Jij? Wel kapot. Ja, iedereen is kwijt. Ik ben ook heel moe. De ballen die zitten op mijn knieën. Dat wel, maar... Patella. Hè? Patella. Ja, ik ben wel zenuwachtig. Ja, snap ik. Ja, je bent de hoeveelste keer nu? 5e keer. Godsamme. Ja. Oh, en als er pakketjes komen nog van mijn gympies, die wil ik heel graag door... Ja, tuurlijk. ...doorgestuurd hebben. Ja, tuurlijk. Niet dat andere mensen ermee aan de haal gaan. Nee, die wil ik. Want ik vond ze echt mooi. Ik heb nog nooit in mijn leven zulke dure gimpen gekocht. Welke dag valt 1 december? Het is nu de 25e. November heb 30 dagen. Dus volgens mij zaterdag, toch? Snel, hè? 25, 26, 27, 28, 19, 30. Nee, zondag. Dan? Ja, gewoon de laatste maand. Het was kind. Ja. Hiske zit nog in de kloffie. Ja. Ik denk dat we deze week 2 keer gaan stemmen. Ik ook. En volgende week misschien ook wel. Ja? Of daarnaast klaar, dat kan ook. Ja, dat we dat nog niet eens weten. Hoe ja, laat het weer... Ik denk dat we echt tot het einde in het donker gelaten worden. Dat je opeens wel het beste bewoners. Vandaag is jullie laatste dag. Utopia is klaar. Oh, vreselijk als je dat hoort. Opeens allemaal... Van echt mooie schoenen. Ja, moet je aan. Gewoon bij Van Haren. Moet ze wel even schoonmaken, want ze zijn vies. Ja. Ja, straks buiten, dan heb je er niet meer dat ze er vies worden. Milen, ook even voor jou. Let je een beetje op Gerrit. En op Frenny. Ja. Ik heb iets gezegd. Ik heb het gehoord. Ik zat in de tattooshop. Vind je er gelijk hè? Ja, zeker. En Jens ook. Ja? Ja. Wat zei je? Jens ook. Ja, Jens ook. Dat weet ik, zeker. Ja. Ja. Daarom. Dus jullie kijken, weet je wat het is, schat? Dan heb je er al 4. Mariska ook, hè? Ja, dat klopt. Ja, tuurlijk. Maar dat, ik had het gisteren met Ger over, dat hij... Mariska heeft beloofd om bij de laatste 5 te zitten. En dat hij Frenny ook heeft beloofd om bij de laatste 5 te zitten. En dat Ger ook tegen Jessie zei van... joh, maar ben je al naar Mariska toe geweest? Ja, dat weet ik, dat was ik bij. Hij is niet geweest. Nee, natuurlijk niet. Nee, kom op nou. Ja, het is maar net zeg maar wat je wil. Weet je wel, want straks gaat dat meisje weg hier. Oh, die eigenlijk gewoon nog helemaal niet naar huis wil. Maar zij is ook zometeen een slachtoffer. Geloof me. Ja, tuurlijk. En dat wil ik niet. Zo werkt het hier, blijkbaar. Nee, ik ben blij dat Gerrit nu ervaart hoe meedogenloos ze zijn. Hoe hard het ook is, hè? Maar... Gaat met je knokkels. Keep je eyes closed en open. Of open, not closed. Okay. En keep your friends close, but keep your enemies even closer. Yes. Mm-hmm. Ja. Ik ga er nog eens goed over nadenken. Mm. Wat heb je te verliezen? Niks, toch? Ik heb je gezegd, je echte maten zijn in Grunning. Tja.
heb ik ook al anderhalf jaar in gezien. Nee, maar dat zijn wel je echte maten. Die zullen nooit zo slecht over je praten. En je steken. Als jullie het niet doen, dan heeft meneer weer zijn zin. We gaan er nog even goed over nadenken. Mm. Ik ben blij dat jullie heb stof doen nadenken. Nou, terug? Ja, maar gisteren op de markt ook. Edem Dieter hoor. Ik heb zoveel gehoord, jongen. Eergisteren ook. Hollandse avond. Zo. Ja, zoveel gehoord, jongen. Ja. Tegen mij hebben ze niks gezegd over. Nee, weet je hoe dat komt? Dit, yes, ga je niet mooi aankleven, mij. Weet je hoe dat komt? Oké. Okay. Nee hoor. Hiske is Hiske. Nee, Hiske is Hiske. Men heeft buiten gezien dat alles wat tegen jou wordt gezegd, dat je dat vaak ook tegen Merel zegt. En wat ze tegen Merel zegt, dat wordt naar Gerry naar Jesse doorgespeeld. Sorry, Ger. Oh. Ja, maar dat had ik toch ook. Als ik wat tegen jou zei, ik heb op een gegeven moment al op de markt gehoord, als het een hele tijd terug was van mij de countrymarkt of de hippiemarkt of zo, dat mensen tegen mij zeiden, vertrouw Frenny niet. Want ja, tegen mij jij ook. Hebt elke keer zoveel gezeik met Merel, omdat zij naar je toe komt, jij, en dan vertelde ik jou waar ik mee zat en dan kwam Merel. En dan vertelde jij dat aan Merel en dan liep Merel ermee aan de haal. Ja, ik zei ook altijd tegen Merel, ga gewoon naar Milena toe en praat het uit. Ja, nee. Als ik naar onze kopje, we hebben allemaal wallen. Ik heb een briefje gekregen van iemand die zei dat jij het loopmeisje was van Merel. Dat Merel jou op pad stuurde. En waarheen? Naar mij. En dat jij daarna weer terugkwam met informatie. Dat was op een gegeven moment wat er gebeurde. Tenminste, dat zagen. Werd gezien. En ik heb dat altijd maar een beetje voor lief genomen. Ik dacht, ja, oké. Okay. Ja, weet je wat het is? Tuurlijk weet ik dat ik heel veel gebruikt word. Maar mensen weten niet wat er in mijn hoofd zit. Nee, tuurlijk. En dat ik alles onthoud. Ja, tuurlijk. Alles. Ja. En daarom heb ik er toen ook niks mee gedaan. Mm-hmm. Weet je, ik ben toen wel iets voorzichtiger geweest met de dingen die ik zei. Mm-hmm. Maar, ja, weet je, dat is, ja. Mijn buiten snapt ook niet hoe dat hier zit en hoe het hier werkt. Dat is heel lastig. Mm-hmm. Ja. Brief? Wat? Ger? Brief. Oh, ik dacht ik... Nee, een ballon. Dat was een ballon. Ah. Lexi denkt, oh nee. Ja. Lexi, je mag nog een weekje blijven. Ik moet wel even wat eten. Ik heb nog helemaal niet ontbeten. Ik ook niet. Zullen we even naar binnen gaan? Ik wil nog wat saté in Grootsteen. Zullen we even naar binnen gaan? We zitten nou in de kou. Merel is daar nog.